niet, maar kom verder. Ik heb in de keuken een hele verzameling. De koelkast, zelfs de handdoek en theedoek. Dan heb ik hier nog een hele verzameling. Ik vind alles leuk wat met koeien te maken heeft. Dat heb ik vanaf mijn 16e. En ik zag een leuke koeienmak in een folder. En toen ben ik er helemaal gek van geworden. Beeldjes, knuffels, servies, onderzetters. Nou, te veel om op te noemen eigenlijk. Wat is daar zo leuk aan? Het zijn gewoon prachtige beesten. En ze zijn slim. Ik heb op de achterwand koeien. En op de grond heb ik een koe. En mijn wc-rolhouder is een koe. Een koeienverslaving. Ik krijg het meeste. Ik koop zelf niet meer. Want anders blijf ik kopen. Dan kan ik er zelf niet meer rondlopen, denk ik. Ik word er heel vrolijk van. Ja, als ik me rot voel, dan kijk ik wat om me heen. Ja, daar word ik vrolijk van. En ik geloof dus toch ook fanbase van een bepaalde band uit Volendam, of net? Ja, ik ben al vanaf mijn 6e jaar fan van BZN. En vooral van Carola Smit. Dat is mijn grote voorbeeld. Ze zingt gewoon heel goed en het is een lieve vrouw. En ze heeft haar hart op een goede plek. Hier heb ik foto's van het koeknuffelen. Was super. En daar ben ik met Stichting Ambulancewens naartoe gegaan. Omdat ik niet erg mobiel meer ben. Omdat ik niet gezond ben. Ik heb een auto-immuunziekte. Dus dat had eigenlijk best wel een soort invloed in je leven? Ja, ik heb wel veel op moeten geven. Ik heb een bucketlist met dingen die ik graag nog wil doen. En daar stond koeknuffelen ook op. Ik heb een hele slechte weerstand. En mijn lichaam is eigenlijk in gevecht met zichzelf. Dus ik ben ook zomaar ziek. Maar kun je dan wel een co onkroepen dan? Ja, ik heb het op een goede manier gedaan met extra medicatie. En die co weer helemaal plastificeerd of zo? Nee, die was heel mooi netjes gebasteld en alles. Dus het stofte niet zo erg. Dus toen kon het wel. Zo. De consequentie is dat het uiteindelijk heel tijd minder kist. Ja. Maar kist er wel wat mee omgaan, maar dat idee? Ja, ik leef per dag. Dus ik kijk eigenlijk niet vooruit, ik geniet van elke dag. Dat zo'n eigenlijk alle meisjes wel maken, toch? Of Ja. niet? Want er blijft altijd wel iets moois in het leven, zeg maar. Ik zeg altijd, je moet niet kijken naar wat je niet kan, maar je moet kijken naar wat je wel kan. Ja. Wat proberen wat Wat voor werk ik hier al hier doe? Ja, bijna alles. Skinmaatje, roomtes klaarzetten, koffie en thee klaarzetten van roomtes. Dus ja, alles doe ik hier eigenlijk. En je werkt hier echt maar een team, hè? Ja, mijn heel groot team. Met verschillende mensen. Klopt. Bepaalde mensen met beperkingen en zo. Nou zeg ik dat een aantal van die collega's die binnen gewoon het skimmaatje, die binnen de tafel onder dekken. Ja. En Jim zit even lekker te braaien. Nou, als we moe zijn, moeten we even stoppen. Dan mag we even braaien. Want wat voor werk doe Jim je gewoon bij? Nou, kopjes afwassen. En dan gaan we koffie drinken na pauze. En Cornelia, waarom vind je het zo leuk om te braaien? Nou, dan vinden wij altijd wel leuk.
dan kun je even wat te doen en dan kun je even rustig even wat even zitten. Want dan heb je een drukte van het werk met die. Je bent echt hutwerker, zeg ik wel. Ja, ja zeker. En is het ook leuk om hier te werken? Ja, ik ben vanaf, kijk, 2015 ben ik hier gekomen. En ik zat namelijk eerst in Gouw natuurlijk. Waren jullie voor mij ook geweest? Ja, wij komen overal. Ja, ja zeker. En hoe vies het je nou in Stiens, in de Skalm? Nou, wel leuk, maar wel ook weer wennen. Wat voor gebouw is de Skalm? Het is een multicultureel gebouw. Dus hier is van alles te doen. Van dansje tot vergadering, muziek. Bibliotheek. Bibliotheek hebben we hier ook. Maar wat dat omgeeft, heb je best wel een verantwoordelijke baan. Want je bent er voor een heel soort mensen zwaar in de gemeente. Klopt. Dat klopt. We hadden onder andere een biljartclub en nou, soms ben je ook wel vluchtelingen, die krijgen dus Nederlandse les en zo. En dan mag je dan alleen maar omgaan kunnen. Ja, uiteindelijk wel ja. Maar ja, dat komt ook leer.